Verhagen kregen de Passieprijs. Er waren in totaal 12 mensen van nomineerd, maar Verhagen kregen ervan de meeste stemmen. Ik heb begrepen dat ik tussen de, en dan zal ik het proberen op zijn Fries te doen nou, tussen de 5 en zo'n heel duizend stemmen hadden. Ja, dat is net neer. Dat is een hele protte boel, ja. Ja, echt. Ik ben echt zo gelukkig met die prijs. Ja, het is een Nederlandse prijs, een nationale prijs. Dus er is maar één in heel Nederland die deze prijs wint. Verhagen biedt mensen bij een beheining een mooie vakantie aan. Hij wil terug haar een botwut. Mensen die meegaan met tofvakanties hadden me 's morgens, dat is wel een leuke, die hadden me 's ochtends een appje gestuurd. Zei Stef, ook al win je niet, voor velen van ons ben jij de winnaar. En nou ja, daar krijg ik kippenvel van. Dat was heel mooi. Dat is heel bijzonder om dat zo te hebben. Absoluut. Dat was niet alleen bijzonder, het is mooi. En die mensen zijn, ja, het zijn buitenaards mooie mensen, zullen we maar zeggen. Als je zulke mensen een lach op hun gezicht kan toveren, dan heb je het goed gedaan, geloof me. Welk mensen mij de prijs? Gefeliciteerd met de prijs. Sorry. Ja, ik kan niet alles verstaan, maar ja, graag gedaan. Dankjewel. Deze is wel grappig.